Ja, ik ben hier eens in de buurt van Jorwert en ik tref hier dadelijk Menno. Want Menno die wil heel graag een film maken. En daarom had er een crowdfund-actie via Cinecrowd om centen binnen te halen zodat hij zijn film maken kan. Hoe is het nou? Ja, goed. Ja? Ja? Met jou? Ja, heel goed. Mooi zo. Maar dan doe ik eerst een film maken. Hoe zie je dan net? Over zijn beweging, denk ik. En manier van tuinieren, zijn beweegredenen. Waarom maak je daar een film voor? Of is het er nog van? Of film mij die? Ja, ik vind het wel mooi om het verhaal te vertellen en wat we doorgooien. Ja. Snap het, ja. Het doel is er eigenlijk om te laten dat ik op mijn andere manier kan op deze verhaal. Ja. In een liedskala in Friesland. En dat we hier is maar weer middelen jouwen om zelf dingen te produceren en op een duurzame manier. We proberen een beetje maar de natuur mooi te werken hier. Dus we zetten een BMDel en dat groeit 10 hier, dan krijgt hij pas goed fruit. En de bessen die staan eronder en die horen wel van een beetje schaduw. Werd door die bessen maar eigenlijk beter groeien. En we planten dan dingen bij die BM en die helpen ze in de skimmels en de oorvirussen. En dan krijg je eigenlijk van 1 kant meter krijg je veel meer eten. En normaal heb je een heel stuk veld, er zit maar 1 gewas erop. Dan wordt het wel de kwap scheuren en dan willen we weeëppels opzetten. Of ik zoekerbieten of spul. Ja. Maar mij, eerst in de bjentjes, daar staan de orenbjentjes. Dan heb je wattel, sla, kool. Alles zit dwars door elkaar heen. Maar u zei van het boer van de toekomst, maar als het zo is dan denk ik meer, nou dat is het ding vroeger echt. Ja, precies. Ja, dat vond ik juist. Het project mij werd gevraagd of ik een toekomstmaker wist. En toen dacht ik van, ja, volgens mij moet je tegenwoordig de toekomst maken door terug te gaan naar hoe het was. Want mijn gevoel zegt dat dat nodig is. Het is dichtbij zin. En dat is best mooi doen nou. Een soort organisch materiaal. Maar dat is zelfs verzwaren dat het zo wordt? Nou, ik net helemaal. Ik heb mijn troepen. Die troepen? Waar zijn die troepen dan? Wie zit hier in de grond? Oh, waar ben je dan? De Weermen? Dat binnen Wiermen toch? Ja. Die helpen mooi om, die poepen het weer uit. En die maak je een beetje voeden met organisch materiaal. En dan poepen ze weer uit en die maak je de hele grond los. En nou kan ik er dingen op verbouwen. Dus je wordt de sla, die zit er wel best bij. En dat klinkt heel stom en ik hou er zelf helemaal niet van. Maar ik vond het onderwerp belangrijk genoeg, zeg maar, om dit wel aan te gaan. Want zo'n project, ja, zo'n aanbod krijg je niet altijd. En ik als filmmaker heb dan wel zoiets van, ja, dit is een kans. En dit verhaal wil ik vertellen. Dit verhaal moet volgens mij ook gewoon verteld worden. Want het is belangrijk dat mensen een keus krijgen. Doordat ze weten hoe dingen in elkaar steken. Hoeveel eten hebben wij normaal nodig uit de winkel als er eigenlijk helemaal niks meer in zit? Mineraal en een ding. Nee, zo, ik bedoel, misschien maar zo'n 12 blomkool, niet om misschien hetzelfde aantal voedingsstoffen te krijgen als die goede blomkool misschien. Ik noem maar iets, hè. Ja, en misschien zit het er helemaal niet meer in. Dat zou ik kennen. Als je een tomaat op glas wil kweken, dan bepalen wij wat voor voedingsstoffen er al in komen, dus in die vrucht komt. Ik vond je les van de weer, hè? Nee, het is lekker warm, ja. Ik dat nog, hè? Zit er binnen tomaten. Oh ja. Maar die mat al in de kast, tomaten? Of, Ja, dat ons komt er aan, dat groeit alleen maar in de kassen. Je ziet wel bij Belgium en bij overal. Ja, Het wordt nog even. Het wordt nog 2 weken, 3 weken. En dan hebben we tomaten en dan is het op. Maar als we die nou stiepje willen, ja, ik had wel dingen natuurlijk, hè? Als we Ja. stiepje willen, dat is zo mooi in het Fries. Stiepje wollen? Ja, stiepje. Ik vind het mooi. Dan Dat moet je is- dus naar cinecrowd.com begreep ik, hè? Cinecrowd.com, Ja, dan kun je steeds Ja. invullen. cinecrowd.nl/onsje-minder is het zelfs. Oké. Als je het in één keer goed wil doen, dan ja. Oh.
Nou, zie je op 400 euro zeg ik ongeveer. Ja, Dan klopt. maar nog 2400 euro bij. Dat is wel de bedoeling, ja. Ja. Dat is een uitdaging, maar volgens mij voor een heel mooi doel. Nou Menno, hey, hartstikke bedankt. Vol succes met in Ja, dankjewel. crowdfunding. Ja, Hè? ja we gaan het beste van maken. Ja, toch? Ja. Wat vond jij? Nou, ik vind het hartstikke leuk. Ik vind het hartstikke leuk als we dorst. Ik ken die natuurlijk omdat we samenwerken. Mhm. Ja, dus ik bedoel, ik vind het hartstikke leuk als je er zo mee bezig bent. Dat is mijn graag stiepje. Kijk, heel goed. Ja, mooi. Stiepje. Ik is gek van de stiepje. Geweldig.